Tegen Antwerp Giants zijn er 2 spelers van Optima Gent die heel vlot tot scoren komen. Randall zal 4 driepunters binnengooien, dit is zijn eerste. En Lionel Bosco is de andere vlotte scoorder. Deze heel verre driepunter levert de 8-7 op. De Antwerpse motor sputtert, ook die van ex-Optima-speler Roel Moors. Muewa kan in het tweede kwart een zeldzame keer profiteren van verwarring in de Gentse verdediging. Maar de thuisploeg kan een erg ruime voorsprong uitbouwen. De ruststand is in het Tolhuis nooit gezien, 37-17. In één helft scoort de ploeg van de Frenje meer dan het dubbele dan de tegenstander. Dat is indrukwekkend. Maar na de pauze komen de pijnpunten naar boven. Hall scoort in 27 minuten geen enkel punt. Bij Black van de Giants daarentegen lukt alles in de laatste periode. Niet collectief, maar door de one-man show van Tim Black, die 14 punten scoort in het vierde kwart alleen, komt Antwerpen met nog 1 minuut te spelen op een 54-56 voorsprong. Wanneer Black dan eens mist en de bezoekers tot overmaat van ramp de aanvallende rebound nemen die weer 24 seconden balbezit oplevert, zit Gent in de problemen. Een zwakke De Zee verliest te makkelijk het reboundduel van Brown. Als je ziet in de eerste helft hoe we contact maken met de grote spelers, hoe weinig offensieve rebounds aan ze nemen. In de tweede helft zie je dat al een pak minder. Dat is voor mij frisheid, fysieke paraatheid. Optima krijgt dan nog een kans en uiteraard zijn het Bosco en Randall die in deze cruciale fase het initiatief nemen. Maar Randall krijgt de aanvallende fout slim uitgelokt door de gewezen Optima-speler Graham Brown. Optima verliest met 2 punten verschil. Bosco en Randall kregen te weinig aanvallende steun. Met 2 spelers zal het niet genoeg zijn. Ons type spel is 5 spelers die mee moeten gevaar maken. We hebben een offense die zeer veel beweging geeft, die zeer veel balscreens impliceert. Dus daar moet iedereen gevaarlijk in zijn en iedereen moet daar voordelen proberen uit te creëren. En tot nu toe is dat maar 2, 3 spelers, dus dat is niet genoeg.